Hebben jullie allemaal zin in vanavond? Zit hij daar weer met hem? Hey, Joop is ook weer bij. Klote blog. Staat in tekst al, Laurens? Ja, natuurlijk. We hebben snel première. Hey, Hey, Matthäus, wie staat drinken? dag Bart. Hallo. Hoe is het? Ja, goed. Lekker man. Ja. We zullen even gaan kieten. Ja, hier mooi wel even mooi, ja. Nou. Maar ik zal lekker even een lange broek aan, man. Oh, Ja, het wordt mooi warm, maar het wordt even wat frisser. Nou, we zijn even mooi te rieden. Wij gaan weer wat heen. Snackbar. Snackbar? je maakt er wel kaassoepvlees, dat vegetarisch beleid. Ja, dat geïntroduceerd door Karel Hermans. Zij alleen ongeveer. Ja, heel goed bedacht vegetarisch beleid. Dus we gaan nou nog even, omdat we zin in een snackje, eventjes een lekkere kaasvlees hebben. Kaasvlees. De bus zit weer vol. De buurt zit er weer vol. Oh jongens, wat hebben we voor lekkers hoor. Kaasvlees. This is the air. That's the glorious sun. Maar de voorstelling is gewoon in het Fries, hè, dus je kan gewoon komen. Rest die tekst wel een beetje, Joop, want dat is alles in het Engels, joh. Klote blog. Look at the dance, first of all. Are you actually ready for a live audience tonight? So ready! So ready! Woo! Enjoy, guys!